De Axel Groep, die het een fietsenfabriek op het Jereveen heeft een best hier achter de reg. De netto-winst is maar goed zo'n 20% omheen gaan. Het komt met name door het goede waar en de betere economische situatie in Europa. Sportcentrum Soccerdome krijgt van de gemeente Jereveen geen vergunning om sportfaciliteiten aan te bieden op het bedrijf- en industrieterrein onder de stad de Venus. De gemeente past het sportcentrum bij horecagelegenheid net in het bestemmingsplan. Het Oedutsen voetbalpark is al zo'n vorig november riepen, maar hier nog geen vergunning van de gemeente. Toezen zeeforellen binnen vanmorgen uitzetten in de Lauwersmar. De vis mag om de komende jaren verspreiden over Friesland, Greensland en Drenthe. Je hebt iets voor de vis hier al te vinden. Onpassings om Marren en Oorwetter had er de verzwaring dat de zeeforel een vrije route krijgt door de 3 provincies. Exportfiskers moeten hiervan profiteren. Joen en vannacht bewolking en wat opklarings. Het wordt een gratis fjouwer. Morgen is bewolking, dan zinnen en het wordt 11 graden. Er ziet een stevige zuidwestenwind.